Welkom bij Kikker TV. De kerstverlichting mag hier niet meer aan de lantaarnpalen gehangen worden. Daarom hebben Bram en Wilma een idee bedacht om hier iets aan te doen. Ze hebben wat vrijwilligers bij elkaar gehaald, ze hebben wat gezaagd, ze hebben wat gebreid en we gaan kijken hoe dat eruit ziet. Ik ben Bram Keimel en ik kom vandaag de kerstversiering ophangen voor de Grote Kade. En wat komt er allemaal bij kijken? Een heleboel. Eerst het plan, het idee. Hoe doen we het? Wat kost het? Hebben we genoeg geld in de kas? En daarna aan mensen vragen of ze willen helpen. Ja, allerlei dingen om het te realiseren. Stik er te veel tijd in? Ik denk dat ik er ongeveer 50 uur in gestopt heb. En dat is van het begin het idee, samen met Wilma, het idee ontwerpen. En dan het zagen, de mensen bij elkaar zien te krijgen die kunnen zagen. En het schilderen, ja, alles. Heel karwei dus. Van begin tot eind. Ik ben Wilma Valk en ik woon hier op de Grote Kade. In de laatste jaren hadden wij hier nieuwe lantaarnpalen en daar mocht van de gemeente geen lampjes aan. Geen stringenlampjes, want ze waren bang dat die palen niet sterk genoeg waren. En ik vond het maar saai met kerst dat er hier helemaal niets op de Grote Kade was. Ik heb dat project bedacht. In eerste instantie een prototype gemaakt en het dan met Bram samen verder uitgewerkt. En dan ben ik langs de deur gegaan en dan heb ik medestanders gezocht, breisters gezocht. Maar er moesten 16 tassen gebreid worden van 3,50 meter lang. Eerst waren er 5, dan 6 en op een duur zijn er 12 breisters. En 4 van ons hebben het dubbel gebreid. En die mannen hebben dan gezaagd, ik heb ook nog geschilderd. En vandaag hangen we ze op. Ben je een beetje trots op? Nu wel, ja. Dat het gelukt is. Want uiteindelijk, in het begin ben ik wel uitgelachen. Zo van brein. Maar dan waren er toch maar 15 totaal die meegewerkt hebben. Met verven en zagen. En ja, het is heel leuk geworden. Komt u van Breskens? Nee, ik kom uit Doosberg. Wat vindt u van de paalversiering dat u hier vandaag ziet in Breskens? Oh, de paalversiering, ja. Ik vind het een leuke gedachte, zeker met kerst komende. Een leuk initiatief dat ze hier ja. Dit was Kikker TV. We gaan nog even verder met versieren. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.